Het Limburgs volkslied bestaat dit jaar bijna 100 jaar. En aan de vooravond van dit jubileum krijgt onze provinciale hymne nu ook een videoclip. Het is dus wachten op de dag dat heel Holland Limburgs loopt. En misschien komt die dag dichterbij als de clip MTV haalt. De kinderen uit Nederlands en Belgisch Limburg keken vol trots naar de presentatie van hun clip in het provinciehuis. De bijna 100 jaar oude tekst was wel even wennen. De kinderen zijn gewend aan liedteksten van K3 en Chips. Nou ja, goed, dat is ook alweer uit, dus het is allemaal hartstikke hip. En als je dan een tekst krijgt van 100 jaar oud, heel anders. Maar als je toch een clip mag maken en camera's bij komen, is het toch een enorme motivatie om toch je best te doen. En ik denk dat dat ook wel gelukt is. Hebben ze hun best gedaan? Ze hebben ontzettend het best gedaan. Het is geen makkelijke melodie, het is geen makkelijke tekst voor de kinderen. We hebben heel hard geoefend en ze hebben ontzettend hun best gedaan. Waar de brede stroom der Maas statig zeewaarts vloeit. Ik heb er veel voor moeten oefenen. Dus ja, dat is wel moeilijk, ja. Hoe lang heb je daarvoor moeten oefenen? Een maand of zo. De tekst van Limburg, mijn vaderland, werd in 1909 geschreven door Gerard Krekelberg op muziek van Henry Thijssen. Hij schreef het volkslied in het Nederlands om Limburg zo als een deel van Nederland te portretteren. Toch maakt het bij veel Limburgers iets los. Als bijvoorbeeld Oranje goed presteert en het Wilhelmus wordt gespeeld, dan voelen we ons ineens oranje klant, zal ik maar zeggen. Maar ongeacht bij vreugdevolle, maar ook bij minder vreugdevolle zaken, ontwikkelingen, dan denk ik toch dat een Limburger veel meer en veel eerder naar zijn eigen Limburgse volkslied teruggrijpt. Ik ben er tenminste zo eentje en ik denk met mij heel veel. De clip is vanaf vandaag te zien op de site van de provincie. En met een beetje oefenen kan iedereen het meezingen. Waar in bronsgroen eikenhout nachtegaaltje zingt. Daar is mijn vaderland.